Renault Antwerpen. De auto's van stad. Op de mensenrechtenconferentie van de World Out Games worden sprekers uit 35 landen verwacht. De conferentie ijvert voor meer gelijkheid ten aanzien van LGBT'ers wereldwijd. LGBT, dat staat voor lesbian, gay, bisexual en transgender. Antwerpen blijkt een van de meest tolerante steden voor holibies. Dat vindt ook Alison Kom, een Cameroense advocate, die zich inzet om van homoseksualiteit niet langer een strafbaar feit te maken in haar thuisland. Oh, this is my favorite example here. Antwerp is a place I wanted to live. But can I live in Cameroon and help people, or live as in a heaven but being myself here for all my life? I chose to go and try to help. But you are very inspiring here for us. And thank you so much for being today the capital of humanity and love and tolerance and solidarity. Ook bij de Antwerpse politie verdwijnen de taboes. Ik ben al 12 jaar bij de politie. En het is inderdaad moeilijk om daar in het begin voor uit te komen. Je kan die organisatie moeilijk inschatten. Maar eigenlijk is het Vlaamse of het Belgische politielandschap niet zo macho als wat men zou denken. Ik heb daar nooit problemen mee gehad. En ik denk ook dat de LGBT-gemeenschap nood heeft aan mensen zoals ik, of zoals bijvoorbeeld mijn korpschef, die daar openlijk LGBT zijn. In veel Afrikaanse landen is de toestand schrijnend. I was affected for years. I was taken to a church for deliverance just because I'm gay. And after 4 years, it changed nothing about me. I'm still fabulously gay. So that's what I have to say. For presently, the country law is now increasing the chances of people going to jail because they are gay. De mensenrechtenconferentie loopt nog tot en met 2 augustus. Zaterdag 3 augustus start het sportieve luik van de World Out Games.